Het is de laatste dinsdag van de maand. Eventjes mijn huiswerk doen. En dat betekent al 2 jaar dat we het boek van de maand gaan kiezen. 4 boekhandelaren kiezen uit de grote stapel romans, non-fictie, poëzie, biografieën, essaybundels. Noem maar op, het boek van de maand. Het boek dat we niet mogen missen en dat we moeten lezen. Ze kiezen uit binnen- en buitenlandse boeken, mits in vertaling beschikbaar. We presenteren voor dit seizoen 4 nieuwe boekhandelaren. Wouter Cajot van boekhandel Stad Leest in Antwerpen. Veronique Snijder-Kramer van boekhandel Kramer in Winterswijk. Casper Lukkerhof van de Kennemer Boekhandel in Haarlem. En Grietje Braak maar van de Bijenkorf. Yes! Ja! That's the spirit. Dank jullie wel. Wouter Cajot, ik begin met jou. Want je bent tenslotte, je komt van het vers. Je komt helemaal van Antwerpen. Ja, klopt. Dat hebben we ook bewust gedaan, omdat in jouw winkel heel veel Nederlanders hun boeken kopen. Hè? Ja, we hebben heel veel Nederlandse klanten die bij ons hun boeken komen kopen. En zijn de Nederlandse klanten anders dan Antwerpse klanten qua smaak? Ze lopen toch iets voor op ons, moet ik zeggen. Echt waar? Ze zijn sneller met trends mee dan okay. België. Dus jij leert veel van ik leer heel veel van Nederlanders, ook. Absoluut. Heel goed. Gietje, namens de Bijenkorf, dat is natuurlijk eigenlijk een reusachtig grote boekwinkel. Want die hebben we in alle grote steden met immense zalen vol boeken. En jij zorgt, jij bent de inkoopster, chef inkopen. Jij zorgt wat daar komt te liggen. Ja, dat klopt. En ik hoop dat ik dingen uitzoek voor de klanten van de Bijenkorf. En dat iedereen er iets vindt van zijn gading en daar blij van wordt. Ja, heel goed. Casper. Ja. Kennen we boekhandel? Van je ouders? Ja. Jij zit er nu in. Dat stemt romantisch. Dat ga je overnemen, die zaak? Ik twijfel nog, maar ze willen dat. Of ze beginnen dat volgens mij wel zo in die richting te sturen, volgens mij. Maar goed, we zien het wel. Dus, Oké. Wie weet in de loop van het seizoen dat je daar een mededeling over kan doen. Oké. Veronique, Snijder-Kramer, samen met je man in Winterswijk. Ja. Wat ontzettend leuk. En ook al kinderen die denken aan de deur rommelen van dat wil ik ook? Nou, nee. Geen een van de kinderen rammelt aan de deuren van de boekhandel. Lezen ze wel? Ze lezen wel. Wat is de populairste? Spannende boeken vooral. Oké. Ja. Oké. We gaan beginnen, jongens. 4 boeken, alle 4 de moeite waard. Uiteindelijk 1 boek. Ik geloof dat jij de eer hebt. Dat wordt het boek van de maand. Jullie hebben met z'n 4 besloten in almachtige wijsheid. Wouter, ik begin met jou. Ja. Welk boek moeten we lezen? Mathijs, we hebben gekozen voor een kookboek. Ja, Plenty More van Ottolenghi. Ja. Geweldig boek. Ottolenghi is eigenlijk een... woont in Londen, heeft daar 4 delicatessenzaken, heeft Joodse roots en heeft die zaak uit de grond gestampt samen met zijn Palestijnse vennoot. Dus waar ze in de wereld niet in slagen om met elkaar samen te werken, dat doen zij in de keuken wel. En ze zijn geweldig succesvol daarin. Ottolenghi zelf is gevraagd door The Guardian om wekelijks een column te maken rond groenten. Dat vond hij eerst heel raar, want hij dacht, ik ken 4 gerechten met groenten en dan houdt het wel op. Maar hij is eigenlijk al hetgeen wat hij heeft gezien in de wereld, waar hij overal naartoe is geweest, brengt hij eigenlijk bij elkaar. En hij behandelt groenten echt als een hoofdrolspeler. Het is ook een boek dat wij... heel graag verkopen in de winkel aan moet ik zeggen, gewinterde carnivoren. Mensen die zeggen, ja, groenten, dat hoef ik echt niet. Die mensen gaan helemaal om. Wat die mensen met groenten doen, is echt ongelooflijk. Ben je er wel eens geweest? Ik ben er geweest. In Londen? Ja. Hoe vond je het? Ik vond het geweldig. Ja, ik ben er ook, Ik vond het echt geweldig. Wat vond jij ervan? Ja, ik ben een grote fan van de manier waarop zij koken. Ja. Echt ontzettend oorspronkelijk en anders dan wat ik tot nu toe gewend ben. Het is ook zo. Een van de dingen die je daar kan eten zijn hun aubergines. Ik vind aubergines normaal echt verschrikkelijk. Maar voor die aubergines ga ik speciaal naar Londen. Oké, een kookboek. Hartstikke leuk. Plenty More van Jotam Ottolenghi. Dat hebben we in ieder geval, dat zit erbij. Veronique. Ja. Een Nederlandse titel zie je. Een Nederlandse titel. Jannetje Koelewijn, Helbrons Hel. Ja. Het is het tweede boek van Jannetje Koelewijn. En Jannetje Koelewijn heeft jaren bij de NRC gewerkt. En werkte nu trouwens nog. Maar toen heeft ze veel topondernemers geïnterviewd. En daar heeft zij een boek over geschreven. En wat ze bij die interviews allemaal verzameld heeft... dat heeft ze allemaal in Helbron. Is het een roman? Ja, het is een roman, maar ik vind wel dat je kunt ook zeggen dat het een spannend boek is. Met heel veel vaart is het geschreven. Mm. En wat mij zo aantrok in die roman is... zij zegt, ik heb bijna niets verzonnen in dit boek. En toch is het een roman. En ja, het gaat dus over de top van de zakenwereld. Mannen met veel geld en de top van de overheid. Het ministerie van Justitie. En de rol die de media daarin speelt. En alle smerige spelletjes die daarin gespeeld worden. Dus zij zegt eigenlijk, ik heb die interviews gemaakt met alle CEO's van Nederland. De grote, de dikke deuren over het algemeen. Ja, eigenlijk wel. Ik heb dat gebruikt in een roman, want bijna alles wat u leest is waar. Ja.
alles. Interessant. Alles, ja, daarom wilde ik het ook lezen. Ja. En die Cor Helbrand is een man die, ja, die ontzettend met zichzelf ingenomen is. Hij is directeur van een heel groot bedrijf. En hij wordt verdacht van handel met voorkennis. Ja. En dat wordt in het boek helemaal uitgezocht. En nou ja, als je het uit hebt, dan denk je, ja, het is gewoon de firma list en bedrog. En je bent echt... Ja, nou, ik was in ieder geval onthutst toen ik het uit had. Kun je ook delen van bepaalde ondernemers weer terugkoppelen naar bepaalde verhalen? Dat ik zeg, hey, dat ja, is die ondernemer? Nou, zij zelf, maar dat weet ik dan vanuit het interview, ja. Dat zij zegt van, het is, Helbron is wel nou ja, uit al die ondernemers geschapen, maar hij schijnt heel veel op Zwartouw te lijken. Van Zwartouw? Ondernemers vertonen wel een soort van trekken van bekende bankiers. Ja. Dus je hebt iemand die een beetje met zijn been trekt, hè, en dan... Ja, ik ben nu even zijn naam kwijt, maar van de oude ABN-topman. Ja, ja, inderdaad. Dus zo zijn eigenlijk wel veel dingen die ook wel een beetje verwijzen naar gewoon herkenbare financiële mannen. Ja, spannend, leuk. Ja. Hartstikke goed, dankjewel. Kasper? Ja, ik heb een heel mooi boek meegenomen. Ja. Oogst van Jim Grace. Jim Grace is een Britse schrijver, jaar of 64 in Engeland. Heeft al veel romans geschreven, een stuk of 12. Maar heeft in Nederland eigenlijk nooit echt bekendheid verworven. Ja, nou ja, goed. Het is echt een mooi boek. Het is een boek dat speelt in Engeland. In de tijd, in een dorp eigenlijk, dat de grond nog collectief werd verbouwd. Hè. Plattelandsdorpen waren eigenlijk nog gewoon... dorpen waarbij mensen gewoon samen graan verbouwden. En dan plotseling in de 16e eeuw, 15e eeuw... komen er mensen die grond zich gaan toe-eigenen. Ja, en wat je dan dus krijgt, is dat er plotseling van graan moet worden overgaan op schapenteelt. Dus een hele samenleving die al eeuwen gewoon graan verbouwt, moet plotseling overgaan op schapenteelt. Ja, het is spannend. Dat gebeurt in dat boek. En op dat moment wordt zo'n hele samenleving ontwricht eigenlijk. In 7 dagen. En ja, dan, het vertoont echt kenmerken van de maatschappij in crisis. Er worden zondebokken aangewezen. Echte xenofobie slaat toe. Jim Gray zegt ook zelf, ik wil niet dat het wordt gelezen als historische roman. Hij heeft het ook niet over de 16e eeuw, wanneer het speelt. Hij laat het in het midden. Het dorp heet ook gewoon het dorp. Het gaat erom dat er in de 21e eeuw natuurlijk ook nog steeds dingen zijn als xenofobie. En hij weet het gewoon op ja, bijna poëtische wijze in dat boek te verwerven. Ja, dat maakt het... urgent. En dat, hoe het komt het? Jullie zijn boekhandelaren. Jim Craze was genomineerd voor de Man Booker Prize. Dat is de grootste prijs in Engeland. En tegenwoordig mogen ook Amerikanen meedoen. Dus dat is een grote Anglo-Saxische literaire prijs. Dit is niet zijn eerste boek, bepaald niet. Hij is in Nederland, ja wel. Hij haalt het Volkskrant en NRC Handelsblad wel, de recensie. Ja. Hij wordt niet verkocht. Ja, daar valt echt geen pijl te trekken. Sommige boeken worden in Amerika en Engeland echt heel erg groot. En staan daar echt maandenlang bovenaan de bestsellerlijsten. En hier doet het dan gewoon niks. Ja, ben jij dan een evangelist in jouw zaken? Zegt hier, meneer, mag ik u even... Ja, nee, zeker. Ja, nee, dan kopen we het gewoon groot in. En dan ga ik gewoon echt dat tegen klanten. Missiewerk. Okay. Ja, dan is het missie, ja. Jongens, dit was Heaven Drummer. We hebben geen drummer, dus we hebben geen roffel, maar dat zou hebben gekund. Het is aan jou, Gietje, om het eerste boek van de maand in ons nieuwe seizoen, in ons tiende seizoen, te openbaren. En we zijn unaniem. Alle gelukkige gezinnen lijken op elkaar. Elk ongelukkig gezin is ongelukkig op zijn eigen wijze. Een van de mooiste zinnen uit de wereldliteratuur. Griet op de beek vult het in. Op de hedendaagse wijze doet dat weergaloos. Mag ik wel even zeggen waar dat uitkwam? Toevallig weet ik dat en daarom wil ik het ook zeggen. Want daar kom ik natuurlijk heel slim over. Ja. Ja. Ja, Anna Karenina, Tolstoy. Precies. Ja, dank je wel. Precies. Een van de misschien de mooiste. Ja. Kom hier dat ik u kus. Gezin, vader, moeder, dochter, zoon. Moeder komt al heel snel bij een verkeersongeluk om het leven. Wordt heel snel een nieuwe mama geregeld. En dan ontrolt zich het verhaal. Zo'n simpel gegeven, zo prachtig en weergeloos uitgewerkt. Griet op de Beek kan schrijven. Ze is dramaturge geweest. De dialogen die in het boek zijn, zijn werkelijk adembenemend. Ik heb de dialogen uit het eerste boek en ook uit deze. Een ruzie tussen man en vrouw. Waarbij je echt denkt, zeg het niet en het toch doet. Heel herkenbaar. Ongelooflijk, ja, echt. Wat zij ook doet, ik moest tijdens het lezen voortdurend denken aan de naakt van Lucian Freud. Je staat voor een schilderij, ja? Ja? Je staat voor het schilderij en je ziet de contouren van een naakt iemand. Dan zie je, als je beter kijkt, de penseelstreken, de onvolkomenheden van het lichaam.
Maar wat je daarna ziet, als je echt goed kijkt, is mededogen. En dat doet Griet. Ze beschrijft die mensen met zoveel warmte en liefde. Het is een gezin waar je graag aan wilt ontsnappen. Ik ga niet zeggen of dat ook lukt, want ik vind dat is aan de lezer. Ja. Oké, maar mag ik even wouden? Dit is een Vlaamse schrijfster. Ja, klopt. Je zal trots als een aap zijn, of niet? Ja, en in het begin zei ik ook, jongens, het is een geweldig boek, maar vinden jullie het niet te Vlaams? Uh-huh. Hij vond het zelf te Vlaams. Ik vond het wel te Vlaams. Ik zei, ja, wij zeggen toch niet altijd jij en u. Dus dat komt wel heel vaak in het boek voor, maar het is zo universeel. Het zou evengoed in het Engels vertaald kunnen worden. Het is echt een geweldig boek. Kom hier dat ik u kus. Dat is ook, kan ook alleen maar een Vlaamse titel zijn. Ja, dat is echt een beleefdheidsvorm. Ja. En dat weerspiegelt ook heel goed de verhoudingen binnen dat gezin. Zij zegt ook tegen iedereen, zelfs tegen haar oma, zegt zij u. Dus er zit een zodanige afstand tussen familieleden. Het is onwaarschijnlijk hoe dat beschreven wordt. Zeer bedankt, jongens, voor het eerste boek van de maand. Prachtige titel, Kom hier dat ik u kus. Een voor mij nog onbekende schrijfster, dat zal vast mijn fout geweest zijn. Griet op de Beek, maar dat is hierbij goed gemaakt. De winnaar krijgt natuurlijk een animatie, vanzelfsprekend. Dat verandert niet in ons derde seizoen boekenpanel. Sophie Olga de Jong, jij hebt je moeten vastbijten in Kom hier dat ik u kus. Dat is een dik boek. De animatie duurt helemaal niet zo lang. Altijd hartstikke moeilijk. Wat heb je gedaan? Ja, ik vond het wel lastig, omdat het zo dik is natuurlijk. Mm-hmm. En ik heb eigenlijk een beetje geprobeerd om de sfeer te pakken. De eenzaamheid van de hoofdpersonage. En daar heb ik me voornamelijk op gefocust. Om dat hele verhaal te vertellen, dat vond ik vrij lastig in zo'n korte tijd. Dus, gewoon een impressie die helemaal past bij de sfeer van dit boek. Ja, dat is de bedoeling geweest, ja. We gaan kijken. Oké. Panelleden zeggen zeer raak getroffen. Wij nog niet, die het boek nog niet gelezen hebben, die weten dat nog niet. Maar prachtig gemaakt, dankjewel. Geacht panel, tot volgende maand. Dank jullie wel.